De feestdagen zullen voor de meesten van ons heel anders verlopen dan we gewend zijn. Maar toch wil ik u van harte een vredig, vooral ook gezond en heel gelukkig nieuwjaar toewensen. 2020 was een lastig jaar. Corona zorgde voor veel protocollen, procedures en extra werk. En toch hebben we al onze cliënten elke week een voedselpakket kunnen geven. En dit mede door de inzet en het enthousiasme van onze vrijwilligers, de spontaan aangeboden handjes en de vele donaties, groot en klein. En daar wil ik u uiteraard namens ons allemaal heel hartelijk voor bedanken. We hopen dat 2021 een mooie jaar wordt. We wensen u dan ook fijn en gezond 2021 en laten we hopen dat corona daar geen deel van uitmaakt. Wij willen jullie toch even vertellen, 2020 was een beetje een vreemd jaar. Een jaar waarin we niet alles hebben kunnen doen wat we eigenlijk zo graag doen. Hè Henk? Ja. Mag iets meer zeggen dan alleen maar hè? Ja, dat is jammer. Ja. Het is jammer, maar dat geldt voor ons allemaal. Ja. Nou Lidie, jij wil er ook nog wel vast wat aan toevoegen? Ja, we willen dit jaar gewoon afsluiten en er een mooi volgend jaar van maken met allerlei positieve dingen. Ja, zo is het en ik denk dat dat mooi gesproken is. Wij wensen jullie een heel fijn 2021. Hou jullie allemaal goed. En hoe zeggen we dat op zijn Venrays, Henk? Houd jullie allemaal goed. Zo is het. En 2021 wordt prachtig. Doei. Beste wensen! Beste wensen! Lions Club Venray Peelparel wenst jullie een fantastisch mooi, warm en liefdevol, gezond en coronavrij, warm en sprankelend 2021. en wanneer het weer kan, tot ziens op de Fun Night. Namens het Sint-Niklaas Gilde Venray wensen wij jullie Een gezond, een goed, liefdevol, coronavrij voorspoedig. 2021. Ondanks de belemmeringen van corona hebben onze vrijwilligers hun gasten niet in de steek gelaten. En voor 2021 laten we jullie ook niet zitten. We wensen jullie een gelukkig en gezond nieuwjaar. Beste mensen, het nieuwe jaar is begonnen en we hebben er gewoon zin in en we zijn er ook echt aan toe. Een nieuw jaar met een nieuwe toekomst. Graag wens ik u namens het college van burgemeester en wethouders van de gemeente Venray een heel goed en gezond 2021.